Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin wij reportages en satellieten maken waren voor het programma Van Gewest tot Gewest van de nationale televisie. We doen het met Johan van der Zee, want Johan van der Zee had de meeste van die reportages maken en kunnen we er nog een heel soort over vertellen. Want wat ik wel benijd naar ben is, wij draaien nu een reportage uit 1980 over het cultuurbeleid in West-Stellingwerf. Maar gist daar omheen om wat over het cultuurbeleid te maken, of gist daar alleen maar heen om, er werd dus een gebouwtje, het Asta-theater, of zo, dat verdwong en dat moest oors alweer. Hoe zit dat? Nou, daar ging ik net omheen. Wel het feit dat er op alle handen met protest werd in het beleid van de gemeente West-Stellingwerf. Er weer geen voorziening om ergens heen te gaan. En dat weer eigenlijk de belangrijkste reden. De BKR waren op een hele rare manier tappost. De beeldende kunstregeling. De kunstenaars moesten dingen maken die de wethouder mooi vond. En ooit kreeg ik geen subsidie. En ik weet net meer, want eigenlijk hier dus ik bij de gemeente wezen hadden. Dat zit er net in. Ik denk dat ik het wel probeerde hebben dat ze net wonen. Maar het roen uit op een rel. Want dat waren, in waar het Wielspeler Mannegongmin, waar het landelijk nijs. Omdat het portret van Beatrix maakte toch Tom Verheij, dat waar toch het gemeentebestuur uit het gemeentehuis hellen. Ja. En dat hellen de landelijke passen. En beelden waren ik broekt in Brandpunt bijvoorbeeld. Ja, en zelfs in een conferentie van Wim Kan, hadden ze nog datzelfde beeld van het vrouwtje met de appelwang, de Beatrix, hadden ze bij broekt. We maken het eerst zien, die reportage. Ja. We gaan naar het cultuurbeleid in 1980 van de gemeente West-Stellingwerf. Het Asta-theater was dé grote accommodatie in Wolvenga. Daar was plaats voor bijna 500 mensen. Dat was het weekend bioscoop. Daar werden alle toneeluitvoeringen en concerten gegeven. Door gezelschappen uit het eigen dorp, maar ook door beroepsgezelschappen van buiten. Ruim 2,5 jaar geleden verkocht eigenaar Jan Dracht het Asta-theater. Dracht kan nu in een andere toneelzaal aan 250 toeschouwers plaats bieden. Maar de tijd van Asta is voorbij. Voorgoed, zo het lijkt. Het theater dat stond daarheen en de vereniging die verdwenen, onder andere de gymnastiekvereniging enzovoort, allemaal naar de sporthal. En het werd te kostbaar allemaal. U kon het niet meer... Nee, ik kon het financieel niet meer rondkrijgen. Heeft u toen geprobeerd om het op een andere manier te doen? Ik ben 3 jaar bezig geweest om het rond te krijgen. Het zij met de gemeente, het zij iets anders, maar dat is mislukt. Er was niemand die belangstelde? Er was niemand die de belangstelde, maar daar hadden geen behoefte aan schijnbaar. Nu wordt gezegd, er is een groot gemis aan zaalaccommodatie. Aan accommodatie misschien wel, maar aan ruimte niet. En de bioscoop die is wel verdwenen, maar ja, toen de bioscoop er was, ik heb nu nog mensen die na 2,5 jaar bellen wat voor film draait u dit weekend, dus die mensen die misten hem toch ook niet zo, geloof ik. In 1963 knapten leden van het NVV een voormalige kleuterschool zodanig op dat er zaalaccommodatie ontstond voor hooguit 200 mensen. Op dat moment was dat voldoende. Want ik kan u dit wel vertellen, als wij dit vooraf hadden kunnen weten, dat deze zaal waar u nou momenteel in zit, dan hadden wij deze wel groter gemaakt. Hij is momenteel ongeveer berekend op, dan zeg ik de uiterste grens wel 200 personen. En wij lopen met plannen rond om dit te vergroten tot ongeveer 300. Kunt u daar wat over vertellen? Daar bent u mee bezig, hè? Hij heeft nou 96 vierkante meter deze zaal. En als die plannen doorgaan, dan wordt hij 144 vierkante meter. Komt de helft, 50% komt erbij. Het stichtingsbestuur van ons gebouw diende voor 1 januari 1980 haar uitbreidingsplannen in bij het gemeentebestuur. Later bleek dat ze door een misverstand niet doorgestuurd waren naar het provinciaal bestuur. Het is nu bijna een jaar later en er is nog steeds geen duidelijkheid. Behoefte is er wel. Ja, er is een werkgroep welzijnsplanning Wolvenga die dus via enquêtes onder de bevolking dus ook heeft gepolst wat nu eigenlijk de verlangens zijn van de bevolking.
hier in het dorp. En ja, de sociaal-culturele accommodatie staat bijzonder hoog genoteerd. Maar ik denk toch dat je ook als bevolking pressie zult moeten uitoefenen om die zaken die je erg graag wilt voor elkaar te krijgen. Dus dat betekent zoveel mogelijk mensen met elkaar mobiliseren. En nou, die achter dat sociaal-cultureel centrum zetten. En dan zal de gemeente op een gegeven ogenblik wel overstag moeten gaan naar mijn idee. En dan is het vandaag niet, dan is het wel over 2 jaar. Om maar eens een mooie datum te noemen. Maar zo'n uitspraak van de bevolking, wij willen dit hebben, is er in feite nog niet geweest. Die is er nog niet geweest. En maar niet zo duidelijk. Niet echt gesteund door grote lagen van de bevolking. Niet gesteund door ook de sociale instellingen, die tussen 2 haakjes ook nogal behoorlijk slecht gehuisvest zijn hier in deze gemeente. En wanneer dat echt een goede uitspraak is, nou, ik geloof dat dat dan moet lukken. Een van de mensen die zich kwaad maakt over het cultuurbeleid in West-Stellingwerf is Guus Dijkhuizen. Hij woont in Nijholt-Wolde en is schrijver. Hij is bezig met een boek waarin hij zijn ervaringen op het platteland in West-Stellingwerf op papier zet. Hij beschrijft onder andere de manier waarop de brief van verontruste inwoners in de raad is behandeld. Hij gebruikt daarbij gefingeerde namen. Jan Hierik. Wij willen, meneer de voorzitter, een paar kanttekeningen plaatsen over de hoogmoedige aanmatiging van de briefschrijvers, waarvan het overgrote deel hier niet geboren is, maar uit andere delen van ons land hier kwam wonen. Met welk recht spreekt iemand die hier niet geboren is? Wat een aanmatiging, meneer de voorzitter. Zij zullen wel even uitmaken wat goed voor ons is. Wij hebben mijns inziens geen enkele behoefte aan mensen die even komen zeggen hoe het hier moet gaan. Wat denken ze wel, als de briefschrijvers vinden dat het culturele beleid in West-Stellingwerf mager is, dan getuigt dat van een hoogmoed waar de honden geen brood van lusten. Dan gaat men... Het is een fragment uit het verhaal, Ja. maar zo is het wel gebeurd in de raadsvergadering. Dit is letterlijk de raadsvergadering, ja. Betekent dat jullie verweten wordt dat je als mensen die hier niet geboren zijn, je bemoeit met dingen die hier gebeuren. Wat vind je daarvan? Ja, kijk, als mensen hier wonen, dan hebben zij het recht, vooral omdat we in een democratie leven, om zich uit te spreken over hun leven hier en hun wensen kenbaar te maken. Dat is een democratisch recht. Kijk, iedereen betaalt belasting. En het is natuurlijk van de gekke dat elke gemeente bijna in Nederland iets aan cultuuraccommodatie heeft. En wij hebben totaal niets. Guus Dijkhuizen en zijn medestanders hebben in hun brief ook kritiek laten horen op de toepassing van de zogenaamde beeldende kunstenaarsregeling in de gemeente. Via die regeling wordt kunst aangekocht door de overheid, zodat de kunstenaars zeker zijn van een inkomen. In West-Stellingwerf maakten 2 kunstenaars gebruik van de regeling. Een van hen is Etienne Birenos, die sinds 2 jaar in Spanga woont. Ik zat eerst in Amsterdam. En daar werd je werk aangekocht via de BKR-regeling? Ja, dat zat ik ook in de regeling, een BKR-regeling. Toen je hier kwam, had je toen de verwachting dat dat hier ook goed zou gaan? Ja, want toen ik de eerste keer kwam, toen ben ik naar sociale zaken geweest in de gemeente West-Stellingwerf. En die zeiden dus ook dat ik zo in de BKR kon komen. Omdat ik al in Amsterdam in de BKR-regeling zat. Een commissie van deskundigen in Friesland adviseerde het gemeentebestuur van West-Stellingwerf werk van Birenos aan te kopen. Na wat aanloopmoeilijkheden besloot het gemeentebestuur inderdaad de eerste 2 keren tot aankoop. De derde keer had ik werken in november ingeleverd. En pas in januari 1980, dit jaar, toen had ik een gesprek met de wethouder van sociale zaken. En daar liet hij me weten dat voortaan geen werk voor mij zou worden aangekocht. Waarom niet? Nou, hij vond dat ik landschappen moest gaan maken of portretten of stillevens. Herkenbaar werk en geen abstract werk wat ik kan maken. Heb je dat overwogen om te gaan doen? Nee, want ik dacht dat de bedoeling was van de BKR om je werk gewoon te blijven voortzetten en verder te ontwikkelen.
En ik denk als ik nou van abstract werk naar figuratief werk ga, dat het een van mijn ontwikkeling was. Wat betekent zo'n afwijzing? Zo'n afwijzing? Nou, dat ik zonder geld kom te zitten. En dat ik weer terug naar Amsterdam moet. Dat de openbare bijeenkomst... Tegen kweek en onrecht. Zo heet het boek dat binnenkort van Guus Dijkhuizen verschijnt. Hij beschrijft daarin ook een poging van de briefschrijvers om het college van B&W tot andere gedachten te brengen over de toepassing van de beeldende kunstenaarsregeling. Een vergeefse poging. Ook komt het gedrag van wethouder Gladstra ten aanzien van de beeldende kunstenaarsregeling aan de orde. Eerst weigert de wethouder het werk van zowel Frans Heideveld als van Bernard Hogeveen aan te kopen. Dan besluit hij onder druk van de kritiek Frans Heideveld nog een kans te geven in de vorm van een opdracht, het schilderen van een landschap. Later wordt dit verzoek op advies van de burgemeester veranderd in een opdracht tot het vervaardigen van een statieportret van koningin Beatrix. Frans Heideveld is geïnspireerd op Ton Verheij. Ton Verheij is een portretschilder uit Aldeholt-Pade. Hij is de tweede kunstenaar in de gemeente van wie werk wordt aangekocht in het kader van de beeldende kunstenaarsregeling. Hij was blij met de opdracht tot het schilderen van een portret van koningin Beatrix. Dit is het schilderij en met name het gezicht geeft aanleiding tot veel discussie. Ton Verheij, waarom heb je het zo gemaakt? Ik heb bewust het gezicht van Beatrix een tijdloze uitdrukking gegeven. Ik kon daardoor de bestaande foto's niet gebruiken. De koningin lachte daar iets, naar mijn gevoel, uitbundig op. Dat zou de plechtigheid van het schilderij verstoren. Daarom heb ik haar met de mond dicht geschilderd. En daar heeft men het steeds over, hè? Ja, die mond dicht, dat vindt men vreemd. Men kent de koningin uitsluitend nog lachend. Maar dat was totaal onbereikbaar voor mij. Dat kon ik niet gebruiken. Daarom heb ik dit gezicht geschilderd. Maar waarom niet? Waarom niet met die mond open? Nou, dat kan gewoon niet op een statisch schilderij. Het kan ook geen enkel portret. Een mond moet feitelijk zo onopvallend mogelijk zijn. Dat is een soort wetmatigheid in de schilderkunst, in de portretschilderkunst. En de entourage? Nou, dat is mijn visie op de monarchie. Ik ben wel geboeid door de entourage inderdaad, de gouden koets en die paleissfeer. Het kleurrijke schouwspel. Daarom hou ik wel van de monarchie. En dat moet wel zo blijven. Eergisteren besloot de gemeenteraad met 12 tegen 6 stemmen het schilderij uit de hal van het gemeentehuis te verwijderen. Ik vrees dat mijn reputatie als portretschilder wel een behoorlijke duw erdoor gekregen heb. De mensen denken nu gewoon dat ik het niet kan, dat ik wel wat aanklungel. Maar dat is natuurlijk helemaal niet waar, want ik heb het portret van Beatrix met dezelfde intentie gemaakt als bijvoorbeeld deze portretten. Welke intentie? Nou, de intentie van een soort verheven uitdrukking van de mens uit de beelden. Dus die boven de fotografie uitstijgt. Bijna bovennatuurlijk lijkt het soms. Toch herkenbaar, maar toch net iets extra's erbij. En dat gaat soms ten koste van een klein beetje herkenbaarheid. Nou weet ik wat dat schilderij uitmaken van Beatrix, dat is nooit opgehangen? Dat had een wieke in het gemeentehuis van Bestellingwerf hangen. En doe weer het voort. Doe weer het voort, ja. En het had leerst en had het weer even, is weer even voor het jocht geweest. Maar de gemeente wil het niet meer ophangen. Nee. En het is eigendom van de gemeente, want Ton Verheij had het maken in opdracht van de gemeente. Ja. Hoe is het nou met cultuurbeleid in Bestellingwerf? Dat weet ik net. Ik denk wel wat beter. Oh nee, dat is hartstikke dichtbij wennen. Maar Ja, ik ga er heel dichtbij wennen. En ik denk dat het wel wat beter is. Okay. Nou, dan houden we het er maar even op. Wat die stoos jonkje, wat die ik als jonkje, of wat woen we graag, treintjes in huis ha en dan mij rieden. Maar op railtjes dat weer wel heel duur. Ik hier het al het eerst net. Hier stond het ik? Ik hier het net. Nee.
Maar sommige lui die hier dat deelt wel en die zetten die treintjes op railtjes en dan kwam het huis heel gauw vol. Het verhaal van het museum is hier eigenlijk begonnen, hè? Ja, hier zit ik dus ongeveer al 40 jaar, een kleine 40 jaar in als treinhobbyist. En ja, dat groeit. En op een gegeven moment dan loopt het uit de hand. Hier aan de wanden hebben dus allemaal vitrines gestaan. En die zijn dus nu overgebracht naar een gebouwtje wat leeg kwam en waar ik dat daarvoor kan gaan inrichten. Want u vond eigenlijk dat het een beetje te vol werd zo langzamerhand, mevrouw, hè? Ja, het werd aan de volle kant. En toen zeiden we, nou, het beste is maar dat het ergens heen gaat waar het dan ook kan blijven staan, eventueel. Want ja, je weet niet wat de toekomst brengt. En dan wachten we dat maar af natuurlijk. Maar nu staat het in het museum, kan het blijven staan. Het hele huis dat groeit op laatst eigenlijk dicht van de treinen. En dat kwam ook omdat ik dus een jaar of 5 geleden begonnen ben met een boek samen te stellen over alle modellen die door de fabrikanten hier in Nederland waren uitgebracht. En niemand wist eigenlijk hoeveel modellen dat het waren, ook niet hoeveel verschillende. Daar heb ik ongeveer een jaar of 2 werk mee gehad om dat allemaal uit te zoeken, op papier te zetten. En toen kwam uiteindelijk het boek van Nederlandse spoorwegmodellen uit. En ja, dat was een hele verrassing. Want men vond het erg mooi, maar het was vrij kostbaar geworden door alle kleurenfoto's die daarin kwamen. Maar betekende dat dat u al die treinen moest kopen? Ja, daar werd ik wel toe gedwongen. Dus al die treinen had u hier in huis? Al die treinen die zijn hier. Alles wat geweest. Honderden. Maar er kwamen steeds bij, want er werden steeds weer nieuwe modellen uitgebracht. U had een hobby, u deed iets met modeltreintjes. Ja. En u heeft er bijna een vak van gemaakt. Vindt u het nog leuk? Ja, ik vind het nog steeds leuk. Alhoewel het dus eigenlijk wel wat uit de hand gelopen is. Ook wat het vele werk aangaat. Je krijgt wel eens wat te veel werk. Oh jee, wat is er? Brand in de trein. Oh jee, brand in de trein. Welke trein? Dan is het allemaal goed, hè? Ja. Mag ik die eens? Ja, maar ik ga doen. Hou jij die dan maar. Tot bij. Wat vindt u nou leuker? Het verzamelen van al die modellen en het beschrijven? Of het spelen met treintjes? Het spelen met treintjes. Dat vind ik absoluut veel gezelliger. En je kunt je daar echt helemaal in uitleven. Vooral als je begint, dan maak je een plan voor de opbouw van de baan en hoe je het zult neerleggen. Als je dat dan uiteindelijk in de gedachten hebt en ook op papier hebt neergezet, nou, dan kom je ook weer aan de aankleding toe. En die aankleding is natuurlijk ook vreselijk belangrijk, dat het ook overeenstemt met de werkelijkheid. Zoals we het dus ook allemaal kennen. Heeft u dit nou zelf gemaakt? Nou, ja, dat hangt er wel vanaf wat u bedoelt met zelf maken. Kijk, in gedachten bouw je dus iets op. Maar die treinstellen en die locomotieven, die kun je dus gewoon kopen.
Ja, dat is met die gebouwen ook zo. En de bomen, dat hoef je dus eigenlijk, daar hoef je niks aan te doen. Maar het moeilijke is om een evenwichtig iets te brengen wat elkaar niet stoort. Wat dus ook in overeenstemming is met de treinenplannen in werkelijkheid. Zoals ze dus in het buitengebeuren liggen. De trein die dendert voort, zo te horen. Maar we zitten nog steeds in het museum, hè? Ja. We zitten nog steeds in het museum, ja. We zitten nu in een coupé uit de 50er jaren. En die heeft uw man hier ook helemaal ingebouwd? Ja, die heeft hij zo gekocht en toen hier helemaal gedemonteerd is hij eerst en toen hier weer neergezet. En als je op een knopje drukt, dan heb je het geluid er nog bij ook? Ja, dan hoor je dus het geluid waarmee uiteindelijk dit rijtuig werd voortgetrokken door stoomlocomotieven. Want die stoomlocomotieven die zijn praktisch in 1959, 58 heeft de laatste gereden. Maar 1957 zijn de meesten eigenlijk allemaal afgevoerd. En dat geeft dus de suggestie nog. En het gevoel dat je dus in de trein zit. En ja, dat het geheel bij elkaar past. Het moet allemaal zo perfect mogelijk, hè? Ja, als je iets doet, dan moet je streven om het zo perfect mogelijk te maken. Want de kritiek is genadeloos. We lopen het station binnen, volgens mij. Ja, we staan nou stil. Dus we kunnen als we willen uitstappen, maar we kunnen ook blijven zitten. En dan kunnen we dus nog wat verder rijden. Piet Skeltema, hier dat. Ja. Mooi verhaal. Ja, en hij is eigenlijk de basis geweest van het Nationaal Spoorwegmuseum te Snits. Ja. Ik maar een roemruchtige geschiedenis wil zeggen. Maar een man weer heel hij hield eerst in Hoes. Hij woonde vrij centraal in Snits. En de koest ik iets in Hoes waar ik koest nevens mij naar het gemeentehuis in. Maar daar groeide het uit. Toen hier een oude plak vonden. En later ben naar het station gaan. Ja. Maar wat had Snits nou met spoorlijn uit zijn dat het s'avonds de langs komt? Ik denk dus Skeltema. Ja. Die man hier een enorme collectie. Ja, maar hier boekenscheuren erover. Ja, maar het is een beskierde man als hem zoals in de reportage. Ja, dat weet ik. Ja. Een hele aardige beskierde man. Ja, mooi. Piet Skeltema over het Spoorwegmuseum in Snits en de start die dat hier mij wat het nou nog onwijzig is. Er zijn er altijd meer dingen in van gewest op gewest die te aardig binnen en die te oerbleun binnen. We zullen het takken weer naar gewest Friesland. Onder dag.